Welkom bij Boeren Business TV. Bij ons in de studio is Andreas van der Vis, jurist bij Countess. Welkom. Hallo. We gaan het hebben over het nieuwe pachtbeleid. Vrijdag is de Kamer daarover geïnformeerd door minister Schouten. Waarom was dat eigenlijk nodig? Het huidige pachtstelsel kent twee vormen van pacht die het meest worden gebruikt. Reguliere pacht met veel bescherming versus geliberaliseerde pacht met weinig bescherming en een vrije pachtprijs. In de praktijk zie je dat er bij nieuwe overeenkomsten weinig reguliere pacht wordt afgesloten. Vanwege de grote tegenstellingen die erin zitten. Er is een pachtevaluatie geweest in 2014. Later hebben sectorpartijen met elkaar gesproken om te komen tot een nieuwe pachtregelgeving. En dat is op onderdelen gelukt, maar een akkoord is er uiteindelijk niet gekomen tussen partijen. Nee, en nu moest de minister dat dus eigenlijk die padstelling die er is lostrekken. Ja, het was nu aan de minister om te komen met een wetsvoorstel. Dat is er nog niet, maar het is aan haar om het dossier vlot te trekken. Ja, dus deze brief die schetst eerst het beleid. Wat is nou voor jou het meest opvallende aan dit beleid? Wat zijn de oplossingen waar zij mee komt? Nou, allereerst de oplossingen. Ze heeft eigenlijk haar visie geschetst. Daar is niet heel veel nieuws aan. In het kort eigenlijk de drie meest in het oog springende punten die zij aanstipt in haar brief is een nieuwe pachtvorm. Een liberale vorm die langer loopt dan 6 jaar met een vrije pachtprijs. De tweede punt waar ze over spreekt is om de kortdurende pacht, dus de pacht korter dan 6 jaar, om die wat te ontmoedigen. Hoe ze dat doet, ze geven wat suggesties, maar heeft ze nog geen eindoordeel over gegeven. En tot slot, voor de verpachters, de mogelijkheid bieden om in lopende pachtovereenkomsten voorwaarden op te nemen ten aanzien van bodemgebruik. Ja, en je zei al eigenlijk, er was dus een discussie tussen verpachters en pachters. Wat vinden zij van dit beleid? Wat vindt de pachter van dit beleid? Ik merk dat de pachters toch ook met deze brief iets meer tevreden zijn dan de verpachters. De Schouten heeft aangegeven dat ze de reguliere pacht intact wil houden. Ja. Dat ze daar niet aan wil tornen. Ik denk dat dat voor de zittende pachters van groot belang is. Daarnaast hebben ze ook behoefte aan een nieuwe pachtvorm. Het bedrijf op lange termijn ook te kunnen ontwikkelen. Ja. Daar hebben ze dus wel iets minder rechten, omdat het geen reguliere pacht is. Meer een liberaal prijs. De prijs wordt meer liberaal, komt meer liberaal tot stand. Zijn de verpachters daar dan ook tevreden mee? Of? Wat voor de verpachters met name steekt, is dat de reguliere pacht wordt dan in stand gehouden. Het pachtprijzenbesluit is daar van toepassing. Maar goed, ook voor de particuliere verpachters die de grond in box 3 hebben, die zijn onlangs ook geconfronteerd met een verhoging van de waardering in box 3. En dat betekent dat voor de zittende particuliere verpachters het rendement onder druk staan. Ja. Dat is een punt voor de verpachters dat van belang is. En het tweede punt is, Schouten heeft aangegeven dat ze dus de kortdurende pacht wil ontmoedigen. En de vraag is dan van, hoe wil je dat gaan doen? Je ziet dat de verpachters wel aangeven, moet er niet gewoon een breed aanbod zijn van pachtvarianten? Ja, want dan heb je de vrijheid om te kiezen wat is het beste in deze situatie. Ja, klopt. Ja. En goed, dan hebben we de meningen van de pachters, de verpachters, maar wat vind jij als jurist een beetje objectief er nou van? Nou, de brief aan zich heeft ons niet echt heel erg verbaasd. Hij borduurt voort op het akkoord van Spelderholt. En dat is een deelakkoord wat de organisaties die in de pachtpraktijk bezig zijn hebben gesloten. Hij sluit ook aan bij de landbouwvisie van Carola Schouten. Het behoud van reguliere pacht is een dingetje, is van belang. Maar er zit nog niet heel veel nieuws in. Nee. En nou heeft het Rijksvastgoedbedrijf ook korte tijd geleden een visie eigenlijk uitgegeven op de uitgifte van gronden. Hoe is die visie precies? Rijksvastgoedbedrijf heeft natuurlijk veel agrarische gronden. Die worden op dit moment vaak via openbare veilingen geliberaliseerd verpacht. Ja. Nou, dat bijt misschien wel een beetje met de landbouwvisie van Carola Schouten. Daarvan is aangekondigd dat men een onderscheid maakt tussen een strategische en niet-strategische grond.
En de niet-strategische grond, daarvan is het voornemen om deze percelen in erfpacht uit te gaan geven voor minimaal 26 jaar. En dat is dan gunstig inderdaad voor kringlooplandbouw, omdat er lange termijn investeringen kunnen gedaan worden. Absoluut, het is nog wel de vraag onder welke voorwaarden kun je die erfpacht verkrijgen. Nee. Dat is natuurlijk nog wel een belangrijk punt wat nog ingevuld moet worden. Maar het biedt in ieder geval ook mogelijkheden naar de toekomst toe voor jonge boeren. Ja, en als ik het dan zo goed hoor, dan komt die visie van Knops wel enigszins overeen met de visie van Schouten. Absoluut, alleen wij als praktijk zitten nog wel echt te wachten op de echte invulling van, van het beleid. En dat betekent gewoon voor wat betreft de pachtregelgeving een wetsvoorstel. Ja. Waarin keuzes worden gemaakt. Dus de concrete uitvoering, die moeten we nog zien. Bedankt voor je toelichting, bedankt ook voor het kijken. Dit was Boer & Business TV.